sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog, buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y mag-iibig, sana'y naging katulad mo. Oo, kung makakita ko, kung mag-eskwela sila, masilos ko kay. Di man ko ka-eskwela kay wala man ko'y kaunon. What is your dream? Maging artista. Ibig sana'y naging katulad mo na may pusong bato. Ik heb vandaag Louise ontmoet. En zij kan niet naar school omdat ze de hele dag moet werken. Dat vind ik echt stom. Zij moet net als wij in Nederland naar school kunnen. Dus kom in actie voor Cordy Kinderstem. Je kan bijvoorbeeld auto's wassen, sponsorloop organiseren of taarten bakken. En het geld dat je daarmee ophaalt, doneer aan Cordy Kinderstem. Dus regel dat al je vrienden meedoen en kom in actie!